Friesland, vandaag slechts één van de 12 provincies van Nederland. Maar wist je dat Friesland ooit een onafhankelijk rijk was? Een trotse natie met een rijke cultuur en een geschiedenis die verder teruggaat dan die van Nederland zelf. Laten we bij het begin beginnen. Toen de ijstijd aan zijn einde kwam en Friesland begon te dooien, ontstond er een prachtige, maar o zo vlak landschap. Rond 400 tot 200 voor Christus begonnen de eerste mensen zich hier te vestigen. De Friezen. Dit waren de eerste inwoners van Friesland, herkenbaar aan hun krullen en natte voeten. Natte voeten? Ja, het vlakke landschap was namelijk enorm gevoelig voor overstromingen. Maar de Friezen hadden hier een oplossing voor bedacht. Ze bouwden heuvels om op te wonen. Terpen. Hier konden de Friezen zich in alle rust settelen en hun leven voortzetten. Hè? Wat is dat? Een uitnodiging van Nero Claudius Drusus, generaal onder Augustus, keizer van het Romeinse Rijk. Het grootste en krachtigste rijk van de wereld vraagt Friesland zich aan te sluiten. Wat zei je ervan? Ja, best jong. In 12 voor Christus sloot Friesland zich aan bij het Romeinse Rijk. Het ging eigenlijk vlekkeloos. De Friezen betaalden belasting in de vorm van koeienhuiden en de Romeinen brachten wat vooruitgang in de Friese samenleving. Tot de Romeinen besloten dat de koeienhuiden te klein waren en vroegen om ossenhuiden. Dit was voor de Friezen onbetaalbaar. Ze lieten hun onvrede merken door andere tijden. In het Baduhennewoud slaagden de Friezen erin om het veel grotere Romeinse Rijk te verrassen en te verslaan dankzij hun superieure kennis van het gebied. De Romeinen werden verdreven. De opstand was succesvol. Geen last meer van de Romeinen. Tijd voor een feestje. Dit feestje duurde niet lang, want in 47 na Christus kwamen de Romeinen weer terug aan de macht in Friesland. In de eeuwen die volgden besloot heel Europa tijd voor iets nieuws. En begon de grote volksverhuizing. Het Romeinse Rijk was een populaire eindbestemming, wat voor een enorme druk zorgde. Lang verhaal kort, echtscheiding, het Westen verliest de rechtszaak en het West-Romeinse Rijk valt in 476 uiteen. De Friezen doen fanatiek mee aan deze grote volksverhuizing. Zo fanatiek zelfs dat Friesland bijna helemaal leeg raakt. Maar geen zorgen, al snel vestigden nieuwe mensen zich in Friesland. Dit waren voornamelijk Angelsaksen, die de naam van de oude Friezen aannamen, maar zichzelf Friezen noemden. Dit zijn dan ook onze originele voorouders. Tijdens de grote volksverhuizing vertrokken ook veel van deze Angelsaksen naar Engeland, met als gevolg dat het Engels meer verwant is met het Fries dan met welke andere taal dan ook. Waar waren we gebleven? Oh ja, het Westerse Romeinse Rijk was gevallen en de complete structuur van de bevolking werd op zijn kop gegooid. En dan nu de middeleeuwen. Nu Friesland niet meer onder het Romeinse Rijk viel, kreeg het de kans om zichzelf opnieuw uit te vinden. En voilà, Magna Frisia. Het Koninkrijk Friesland. Nou ja, wat Friesland in deze tijd precies was, is niet helemaal duidelijk. Misschien was het een koninkrijk, misschien ook niet. Friesland is wat Friesland maar wil zijn, oké? Wel weten we van 3 koningen. Oudgissel, Redbad en Poppo. Zij hadden de moeilijke taak Friesland te verdedigen tegen de Franken, ook wel de Karolingen. Want ze heten allemaal Karel. De Franken wilden het christendom verspreiden in Europa, maar de Friezen stonden niet open voor deze nieuwe ideeën en hadden helemaal geen zin om weer naar een keizer te luisteren. Dit leidde tot een jarenlange strijd over wie Friesland zou controleren. Op een bepaald moment leek het erop dat de Franken zouden winnen. Koning Redbad stond met 1 voet in het doopwater, tot hij vroeg: Maar komt de rest van mijn familie ook in de hemel? Nee. Doch mij dan naar de hel. Uiteindelijk versloeg Karel Martel de Friezen in 734 bij de slag bij de Borne. Maar de stugge Friezen gaven zich niet zomaar gewonnen. Ze bleven vastberaden in hun heidense overtuigingen. Om hier verandering in te brengen werd apostel Bonifatius ingeschakeld. Hij stond bekend als een krachtige missionaris die mensen met vastberadenheid en autoriteit overtuigde om zich tot het christendom te keren. Vol vertrouwen begon hij zijn missie in Dokkum. Hij was niet succesvol. Pas jaren later, toen de missionaris Liudger, een Fries, zich over zijn volk bekeerde, werd er echt progressie geboekt. In deze tijd kreeg Friesland regelmatig bezoek van de Vikingen. Zij brachten handelsmogelijkheden, maar ook veel doem en verderf. Vooral het handelsimperium van Friesland, Dorestad, tegenwoordig wijk bij Duurstede, had het zwaar te verduren en werd keer op keer geplunderd en gesloopt. Maar dit was nu Frankisch territorium en de vijand van mijn vijand is mijn vriend. Dus was het niet ongehoord dat de Friezen zich aansloten bij de Vikingen om te vechten tegen de Franken. Dit zorgde voor enorm veel chaos. Deze chaos werd alleen maar groter na de dood van de machtige keizer van het Frankische Rijk, Karel de Grote. Zijn zoon, Lodewijk de Vrome, nam het stokje over.
Noem het toeval, maar zodra iemand aan de macht kwam in het Frankische Rijk die niet Karel heette, begon het rijk te vallen. Friesland was officieel nog steeds onderdeel van het rijk, maar het gezag vervaagde. Wie had er eigenlijk de leiding? De bisschop van Utrecht? Hard op. De graven van Holland? Op zakkenbalje. Jan-Jaap van der Wal? Wat? Nee, eigenlijk was er helemaal niemand de baas. Geen koning, geen heerser, geen Karel, niks. Dit betekende Friese vrijheid. Friesland bestond in deze tijd uit een aantal regio's, die later de naam de 7 Zeelanden kregen. Dit waren niet letterlijk 7 regio's, maar de 7 staat gewoon voor veel. Deze worden trouwens op de Friese vlag afgebeeld met de 7 pompenbladen. Geen hartjes, maar waterlelies voor de niet-Friesen. Om een soort van gemeenschappelijk beleid te voeren, kwamen elke dinsdag na Pinksteren de rijkste en machtigste personen van de regio's, ook wel haatlingen genoemd, samen bij de Upstalboom om belangrijke beslissingen te nemen en regels vast te stellen. Voor de Friezen was er niks zo belangrijk als hun vrijheid, maar deze werd van alle kanten bedreigd. In 1287 werd Friesland getroffen door de Sint-Lucia-vloed, wat leidde tot de scheiding van West-Friesland. De graven van Holland zagen hun kans en claimden dit gebied. Maar, eenmaal begonnen, wilden ze meer. Ze staken onder leiding van Willem IV de Zuiderzee over, maar de Friezen waren voorbereid. Ze vielen aan bij Warns en versloegen de Hollanders. Tijdens de slag werd Willem IV gedood en de graven van Holland wisten, met Friesland valt niet te sollen. Het enige wat de Friezen kon stoppen, waren de Friezen zelf. Friesland raakte verdeeld in 2 partijen, de Schieringers en de Vetkopers. Dit zorgde voor een burgeroorlog die bijna 2 eeuwen duurde. Het Rijk mengde zich hierin en probeerde de controle over Friesland terug te nemen. In het midden van deze chaos stond iemand op. Een man, een mythe. Een hedendaagse Friese legende. Pier Gerlofs Donia, beter bekend als Grutte Pier. Hij raakte alles wat hem lief was kwijt tijdens een plundering van zijn dorp. Met zijn 2 meter lange zwaard stak hij het water op om iedereen die de Friese vrijheid bedreigde te stoppen. Hoe deed hij dat? Heel simpel. Hij verzocht je vriendelijk om de volgende zin correct uit te spreken. Boeterbreeën en grien het zies, waar tot net sissen ken, is geen op joch te Fries. Lukte het niet? Jarenlang vocht hij voor Friese vrijheid, tot hij er genoeg van had en zich terugtrok. Niet heel veel later overleed hij, maar zijn legende leeft nog altijd voort. Hij heeft Friesland niet zijn vrijheid weten te geven, maar de Friese koppigheid en trots, die leeft nog altijd voort. Het Rijk wist uiteindelijk de controle terug te nemen in Friesland en gaf de macht aan de Habsburgers. In 1524 voegde Karel V Friesland definitief toe aan de Habsburgse Nederlanden. De Friese vrijheid was voorbij. Het ooit zo grote, mooie, machtige Rijk was nu niks meer dan een provincie, een onderdeel van Nederland. Wat de Friezen nu restte, was het beschermen van hun identiteit en rijke cultuur. Als ik Friesland van vandaag zie, dan zie ik dezelfde trots en stugheid die onze voorouders eeuwen geleden toonden. Friesland is niet zomaar een provincie, het is onze identiteit. En daar mogen wij trots op zijn.